niet mijn schuld, want meester Daan, jij geeft mij veel te veel huiswerk mee. Maar het recept van vandaag maakt alles weer goed. Want vandaag maken we Tiramisu met Speculoos! Wat we nodig hebben is eieren van de kip, Speculoos pasta, suiker, Speculoos koeken, mascarpone en pure chocolade. Alles samen te doen hebben we een mixer nodig, 2 mengkommen, een spatel natuurlijk en voor alles erin te doen een paar kommen. En dan splitsen we de eieren. En 8 eetlepels suiker bij. 1 theelepel Speculoos pasta erbij. 1 heel goed kloppen. De eigelen zijn opgeklopt. Nu gaan we naar mascarpone erbij doen. Mooi dat. Nice. Goed onder elkaar kloppen. Zo, het is oké. Nu gaan we de eiwitten opkloppen. De eiwitten op met een snurkje zo. De eiwitten half opgeklopt zijn, doen we er een lepel suiker bij. Het is opgeklopt, nu gaan we checken of het goed is. Nu doen we de opgeklopte eiwitten bij het kaasmengsel. Nu is alles heel goed gemengd. Net koffie gemaakt, nu gaan we 1 voor 1 een Speculoos koekje tappen in de koffie en mooi in het bakje leggen. Dubbele laag is altijd beter. Het is een kleine duw dat ze goed op de bodem van het potje zetten. Nu de koekjes bij. Potjes voor de helft vullen. De crunch van de Speculoos in de kommetjes. Nu vul je de kommetjes nog een beetje aan met het kaasmengsel. De cacaopoeder op de kommetjes. Nu maken we het af met een beetje pure combinatie. Dus 4 uur laten opstuiven in de koelkast. De 4 uur zijn voorbij, het is tijd om te proeven.
God. Het is echt zo lekker. Volgende keer. Dus eigenlijk een kip.